Zo zou het wezen moeten. Een grote tap toe en dat dan op een droomend podium bij de Wetterpad in Snits. Dat is wat de organisatie in gedachten hier. Op het Wetter komt een VIP-tribune en een hoofdtribune. En de korpsen, de pontons hier in het trog tot onder de Wetterpatten. En daar komen de korpsen vandaan. Maar een heel groot lichtplan. Maar die plannen vallen nou in het Wetter. De organisatie rekent op €60.000 van de gemeente Zuidwest-Friesland, maar dat geld is er net. Trouwens viel het rond het lijntje houden. Nevens haar had de gemeente net duidelijk geweest hoe zien bijdragen. We hebben gewoon een subsidieaanvraag in China. En die blijkt nou nooit formeel behandeld te wezen. Maar het plan net. Ondanks de taszeggingen van de wethouder. Ja, en daar ben ik boos om. Want dan had het nooit een reële kans gekregen om te slagen. Wethouder Wiggele Sinema vindt het spietig dat het evenement net trok in kan, maar zei dat het plan gewoon behandeld is. Volgens mij hebben wij vanaf het begin duidelijk geweest. We zijn begonnen met een begroting van €250.000 van hun kant. Die hebben ze later naar beneden hellen. En beide keren onteindelijk die de gemeente erin van €60.000. En wij hebben vanaf het begin gezien dat dat hem net wordt. Ik in vergelijking met wat wij bij vergelijkbare projecten doen. Dat gat is te groot. €10.000 is voor u het richtbedrag. De organisatie van de tap toe bloot hoopje dat de gemeente nog goede bregen komt. Ik hoop dat de gemeente toch wekker wordt en zegt dit moet er komen, want dit zit Friesland op de kaart en dit is een wereldprimeur en die moeten we toch wel naar Friesland halen.